Goedemorgen, Emiel. Morgen, Teuntje. Hey, Emiel, heb je dit weekend Formule 1 gekeken? Tuurlijk, Teun. Max was weer onverslaanbaar. Ja, hè. Max wordt sowieso easy kampioen. Maar heb je ook die mooie vrouwen gezien die met die vlaggen stonden te zwaaien? Ja, hoezo? Die waren lekker, jongen. Die wil ik later ook als vrouw. Dat mocht je willen. Wat zei je, Emiel? Niks hoor. Hé, wat chappies, waar hebben jullie het over? Formule 1? Hoezo? Ik heb ook gekeken. Gefeliciteerd, Duco. Moet je nu een sticker? Wat zei je? Duco, zitten. We gaan beginnen met de les. Kom je goed weg, jongen. Wat dan? Als eerste wil ik jullie even voorstellen aan Rick. Dit is de broer van Emil en hij komt bij jullie in de klas. Hey, ik ben Rick, broer van Emilio de Bilio. Broertje! Wat jij wil, waterhoofd. Nou, Rick, stel je eventjes netjes voor. Hey, ik ben Rick, ik ben 12 jaar, ik hou van voetballen en gamen en mijn broers irriteren. En ik kom jullie verblijden met mijn aanwezigheid. Oké, Rick. Jij mag lekker naast Duco gaan zitten. Ah, moet dat? Ja, hoezo? Omdat Duco niet helemaal 100 is. En een beetje koekoek. Wat zei je, Elskeuken? Kennen jullie elkaar? Ja, van voetballen. Hij gaf me een ballentik. Wat is een ballentik? Nou, dit. Oh, Rick, zit en jij. Oké. Zo, Rickje. Kom je gezellig naast me zitten? Ik heb nu al medelijden met je, Rick. Ik waarschuw je alvast, Rick. Dit kan nooit goed gaan. Ach ja, ik maak er maar het beste van. En, heb je het overleefd, Rick? Klopt, Duco. Steek, Poppie. Schaar. Rick. Wij zijn nu beste matties, hè, Duc? Sowieso, Rick. Betere matties dan die twee debielen daar. Sinds wanneer zijn hun nou weer vrienden geworden? Ja, weet ik veel. Blijkbaar denken ze toch gewoon een beetje hetzelfde. Jullie mogen allemaal naar huis, klas. Kom, lieve bestie. We gaan samen zombies slachten. Is goed. Daar ben ik heel goed in. Je mag ook met ons mee, hoor, Rick. We gaan namelijk een boomhut bouwen. Dat is ook gaaf. Nee, hij is van mij. Nee, hij is van ons. Oké, ik ga lekker naar huis toe. Je hebt hem weggejaagd, Teun. Dat is jouw schuld. Hier kom jij.